Goedemorgen en welkom bij weer een nieuwe video. Ik ben net thuis van de fitness. En ik voel me zo enorm angstig vandaag. Oh, ik heb echt in de fitness op mijn tanden moeten bijten. Gelukkig was Celine er. We deden wel iets anders. Ik deed armen en Celine deed poep. Maar gewoon het feit dat Celine in de gym was, stelde me wel gerust. Maar ik heb me er echt moeten doorslaan. Ik voel me zo angstig. Het is nu 11 uur. In de voormiddag. En ik heb een hele to-do-lijst. Maar ik ga me heel even leggen met een pittenkussen op mijn buik. Want ik heb ook best buikpijn. Ik heb gisteren wel van HelloFresh iets gegeten met heel veel bonen. En ik weet dat ik daar niet goed tegen kan. Dus daarom denk ik. Ik heb mezelf ook een theetje gemaakt. Dus ik ga mijn theetje drinken. Even liggen met mijn pittenkussen. En gewoon heel even proberen om wat rustig te worden. Misschien wat mediteren. Ik ga het zelfs zien. En dan rond de middag wil ik ook nog graag even naar Fabrizio's tattoo shop of salon gaan. Want mijn papa zet vandaag een tattoo. Mijn papa is 57 en gaat vandaag zijn eerste tattoo zetten. En die rijdt best een grote op zijn arm. Ik denk dat hij voor een halve sleeve wilt gaan. Dat is super cool. Ik vind het echt super cool dat mijn papa een tattoo gaat zetten. Ik denk ook echt dat hij er heel goed mee gaat staan. Hij is wel zo'n type die daar zo mee past, ook als ze ouder wordt, dat wel heel cool gaat zijn. En ik denk onrechtstreeks dat ik daarom ook me heel angstig voel vandaag. Ja, ik weet niet, gewoon zo een beetje uit schrik dat hij hopelijk niet te veel pijn gaat hebben of zo. Maar mijn papa is wel heel sterk, dus dat gaat wel goed komen, maar toch. Ik denk dat ik daar ook best zenuwen van heb. Plus, ik heb ook niet goed geslapen. Ik heb heel veel gedroomd. Ik heb gedroomd dat ik corona had. Ik heb gedroomd dat ik mijn temperatuur nam en dat ik koorts had. Dat ik naar de dokter moest, dat ik corona had. Dat ik iedereen moest inlichten van, ja, ik heb corona en alle plaatsen waar ik ben geweest en puff, echt zotte dingen heb ik gedroomd. Ik heb echt wel van alles gedroomd. Ik weet niet meer alles juist, maar heel rare dingen door elkaar. En daarom denk ik dat ik ook mij gewoon niet zo goed voel vandaag. Even een off day. Het ging thans heel goed. Ik had geen last van mijn angsten. Ik ben ook wel natuurlijk eergisteren naar de acupunctuur geweest en ik weet ook wel dat dat dan even opgewekt wordt en uw angst iets sterker is als anders en dan terug verdwijnt. Dus dat kan ook mee te maken hebben. Maar ja, we gaan positief blijven en dan gaat dat waarschijnlijk binnen een paar dagen beter zijn. En ik wou dit gewoon even delen omdat ik weet dat er nog veel mensen zijn die angst hebben of paniekaanvallen. Gelukkig is het vandaag nog niet tot een paniekaanval gekomen bij mij. Maar ja, ik voel me gewoon zo. Ja, zo weinig adem. Mijn buik doet pijn. Ik ben zo een beetje wazig in mijn hoofd. Ik kan het niet goed uitleggen. En mensen die dat nooit hebben meegemaakt, zullen dat ook niet begrijpen. Maar mensen die wel soms paniekgericht zijn of angstig, weten wel wat ik bedoel. Ik ben nu ook gewoon thuis in mijn eigen omgeving, dus het is wel beter als in de gym. Maar toch, ik ben zo binnenin. Zo. Ik heb ook wel een hele drukke week.
Dus dat kan er ook wel weer mee te maken hebben. Maar ja, ik wou gewoon graag delen hoe dat ik mij voel. En hopelijk jullie ook een hart onder de riem steken voor de mensen die dit soms meemaken. En spijtig genoeg is er niet heel veel aan te doen bij mij. Buiten even een beetje me-time nemen. Daarom even zetelje, pittenkussentje op mijn buik. Dekentje, theetje. En zelfs denk ik even meditatie, maar even eerst nog even laten zakken. Dus ik ga heel even mijn ogen toedoen. Oei, Muffin heeft een niesaanval. En dan zal het zelfs wel beter gaan. Oké, ik ga snel naar mijn papa. Dit is mijn look of the day. All Stars. Mijn broek is oud van Subdued. En mijn topje is naked. Al mijn juwelen zijn high-hearted. En mijn speld is ook naked. Dus let's go. Ja, pak maar papa. Dat wil ik cool om tattoo zijn, hè? Sowieso. Zijn eerste na. Is de eerste? Je wordt ontmaakt door Fabrizio. Hallo, het is een paar dagen nadat ik heb gevlogd dat mijn papa zijn tattoo had gezet. De tattoo is heel goed verlopen. Ik denk dat hem 6 uur is bezig geweest, maar hij is nog niet af. De details moeten nog, dus ik denk zo wat shading en met wit en zo van die dingen. Dus ik denk dat hem eind oktober terug moet gaan voor nog 3 uurtjes en dan is hem af. Trouwens, kijk hoe bruin mijn handen zijn. Als jullie mij op Instagram volgen. En weten jullie, ik heb noten gepeld. Zo okkernoten hebben we achter bij ons aan de boom. Maar die komen in zo'n zwarte bolster. Dus ik moest dat er allemaal ronduit doen. En ik krijg dat er niet vanaf. Ik heb alles geprobeerd. Tandpasta, bleekmiddel, alles. En het gaat er gewoon niet vanaf. Het zal er vanaf moeten slijten. Ik ben nu bij de car wash. Jawel, once again. Ik ben bij de car wash. Ik ga mijn auto buiten en binnen laten wassen en dan ga ik naar Mercedes garage in Antwerpen rijden. Oei, ik heb Mercedes gezegd en u denkt de auto dat ik hem roep. Die heeft zo spraakbesturing. Want ik krijg vandaag een andere auto, ook in samenwerking met Starsky. En deze was een Mercedes A-klasse. Sorry. Dat was een A-klasse sedan, dat is met zijn koffertje. Heel fijne auto, ik ben er echt super tevreden van. Ik rijd er echt zo graag mee, het is echt een zalige auto. Ook gewoon heel mooi, het interieur, de buitenkant. Mercedes heeft echt zo'n enorme glow-up gekregen, vind ik. Het is echt zo een heel verjongend nieuw merk geworden, vind ik. Echt stoer aan de buitenkant en daar hou ik echt van. En nu, als het goed is, krijg ik een GLA. Is dat wel? GLA. Mercedes. Oh, sorry. Wat zegt u? Ja, Mercedes GLA. Sorry, Mercedes. Dus dat is meer een Jeep vormachtige auto zijn, Niels. Ik ben heel benieuwd. En deze moet dus gekuist buitenkant en binnenkant. Dus dat ga ik nu laten doen. En dan op naar Antwerpen. Ik wou die eerst in Antwerpen laten wassen, maar ik ken er echt absoluut niks waar dat ik mijn auto kan laten wassen. Dus ik ga hem toch hier laten wassen en dan naar Antwerpen rijden. Op de half uurtje zal die wel niet vuil worden, zeker. Hier sta ik weer, hè. Ze zijn nu bezig aan de auto 2 plaatsen voor mij. Dan moet die voor mij en dan ben ik het. Oké, ik zit in mijn nieuwe auto. Don't worry, ik ben handsfree aan het filmen. Ik ga vertrekken. 36 minuten rijden. Ik dacht dat mijn vorige auto al crazy was. En deze is echt no words. Deze auto is echt prachtig. Deze auto wil ik voor altijd. Echt zo'n een Jeep model. Echt zo mooi. Wauw. Ik ben echt helemaal. Ik zie wel dat deze spiegel nog niet
stellen. Zo, maar ja, wauw. Prachtige auto, echt waar. Niet normaal. Dit is echt mijn droom. Dreams come true, guys. Dreams come true. Ja, wauw. Oké, we zijn ondertussen in Hasselt. Hasselt parking momenteel. Ik ben super blij met mijn auto. En we gaan nu even naar de Sara. Want Amber, het lief van Niels, zijn beste vriend en ondertussen ook goede vrienden van mij geworden, die is jarig. Dus we gaan een boom halen en dat werkte online niet. Dus we gaan dat nu doen. We zijn naar de Sara geweest, zoals je kunt zien. It's all for me. Nou, de giftcard hebben we ook. En dan zijn we nu even bij Hawaiian Pokeball aan het eten. Is het lekker? Ja? Oké, dat is goed. Dat is met een mountain brown. Ja, ja, je hebt jalapeno en sriracha mayonaise. Chili. Chili mayonaise, oké. Goedemorgen, het is de volgende ochtend en we zijn in de, hoe noemt u deze winkel? Electro-depot. Electro-depot, ja. In geel, want we zoeken een droogkast. Wat hebben we gekocht? Of gaan we kopen? 6 koffietasjes, 5 kapstokken. Ja? Ja, en dan zo rommel voor was. Rommel voor was. Een droogkast dus. Een droogkast en een tussenstuk. Woehoe! Zachte handdoeken en kleren, here we come. En schurende tepels mee. Alrighty, we hebben een droogkast. Woehoe! Kijk, blij met een droogkast. Ik had dat vroeger wel al. En dan heb ik die, ik denk toen ik in Bilze verhuisde, heb ik die verkocht. En nu, ja, toch wel terug een nodig, zeker zo naar de winter toe. Dus we got one. En ik denk dat we nu nog snel naar de Flora Lux gaan rijden. Oké, ondertussen de Flora Lux. Dit is ons karretje. Oké. We got it all. Amai, hoe laat is het eigenlijk al? Het is 3:30. 3:30 al, amai. Zaterdag gaat snel voorbij zo. Nou oké, okay. We gaan nu naar huis en dan zal ik jullie even laten zien wat ik nog heb gehaald in de Flora Lux. Ik ben deze vlog aan het editen en ik zie dat ik jullie nooit meer heb laten zien wat ik heb gekocht in de Flora Lux. Dus ik ga jullie dat nu laten zien. Ik heb niet veel gekocht, maar ik heb deze boomstammetjes gekocht om hierin te zetten. Of hoe noemt dat? Ja, boomstukken. Dan heb ik 2 van deze theelichtjeshouders gekocht. Hier staat de andere. Hier. En eentje met pijls. Super cute. Wat had ik nog gekocht? Ik denk het andere wat ik heb gekocht. Ja, sorry voor alle rommel hier. Maar Totally Two is hier aangekomen. Dus mijn gang staat vol. Wat anders staat hier. Dit had ik ook nog gekocht. En daar zit een kaars in. En dan dat plantje en klein pompoentje. En dat is eigenlijk alles al wat ik heb gekocht, denk ik. Heb ik nog nooit gekocht? Nee, hè? Even rondkijken. Ik heb wel nog gisteren deze pampasgrassen en ik weet niet wat dat is precies, dat klein. Maar die heb ik nog gekocht bij Westlands Bloemenhuis. Ah, en dit pompoentje had ik ook nog meegebracht, juist. En die pompoen van buiten, de grote. En die kleintjes die hier liggen. Dus, maar dat is het wel. Trouwens, kei mooi weer vandaag. Heel raar. Want ze zeiden dat het de hele week ging regenen. En de zon schijnt echt keihard. En het is ook niet koud. Ik dacht dat het 18 graden was of zo. Dus, ja. Oké, ik ga deze vlog afmonteren, zodat die online kan. Hopelijk vonden jullie deze video leuk. Dus zeker thumbs up. Laat ook een leuke comment na. En dan zie ik jullie snel weer.